Welkom bij Shogun. Ik ben Travis en vandaag ga ik jullie iets super gaafs laten zien. Het is een alarmpistooltje. Hij werkt op knalpatronen. Knalpatronen zijn kleine metalen hulzen waar een klein beetje kruid in zit die ervoor zorgen dat je een hele harde knal produceert. Het imiteert een vuurwapen qua geluid, zoals je al straks zal zien. Ik ga hem nu even testen. Het is een super handig ding om te hebben. Je kan hem als startpistooltje gebruiken. Hij wordt gebruikt bij hondentrainingen, maar ook voor thuis. Stel je voor, er komt iemand je huis in en je wil hem afschrikken met een groot kabaal of je wil doen alsof je iets wat meer hebt dan een alarmpistool, namelijk een vuurwapen, dan zou je dit eventueel kunnen gebruiken. Hij is 100% legaal, hij schiet geen patronen af, de loop is helemaal dichtgemaakt. Ik ga hem nu even gebruiken. Er zitten drie standen op. Je hebt een fire stand, een eject stand en een safety stand. De fire stand, daarmee vuur je de patronen echt af. Een eject stand, daarmee schiet je het magazijn eruit zonder dat je de patronen afvuurt. En op de safety kan je de trekker niet overhalen. Ik ga hem nu afschieten, zodat je een beetje hoort hoe die klinkt en hoe het eruit ziet. Let goed op. Ik hoor een fucking piep in mijn oor. Ik had eigenlijk een koptelefoon op moeten doen, maar dan hoor ik mezelf niet meer praten. Ik vind het een gruwelijk ding. Ik ruik de kruiddampen. Hij is geweldig. Kost 39,95. Patroontjes zijn 8 euro. Heb je er 100? Altijd handig om in huis te hebben. Why not? Ik zeg koop hem. Groetjes, Travis.